So wij zijn momenteel in het binnenland in een resort genaamd Huayna. En ik ga jullie zo meteen een house tour geven. Dat was de balkon, het is de grote voorzaal. En dit is eruit. Heb je een grote keuken. Hier heb je toilet, bad. Netjes. Er zijn een heleboel kamers. Hier heb je een kamer met 4 bedden. Okay. Hier is er een kamer met 7 bedden. 2 hier. En de rest hier. Zo een deur. Heb je nog een balkon hier. Ah, ja, wij komen. Je moet er niet uit. Ah, Je moet het uit het schep worden. uit dan. Waar je schep op wordt niemand. Zet die. Maar dit is net zo. Dit is onze kamer. Op deze grote bed kan je slapen hoe je wil. Of je kan gewoon lekker lang liggen op deze. Wat eet je? Dat is een masala kip. Lekker? Drie. We hebben lekker gegeten, gebabbeld, kaarten gespeeld. En nu is het slapen. Tot morgen. Vandaag is de laatste dag hier en we gaan zwemmen.
beetje rondlopen.